Bonfire, Jasper 366, Action Squatter. Wat bestaan dan? Nou, we doeken Joert in een hindervroot en dit is een beetje alle hinders die ik ken. Ken je ook nog een bekend hinder? Oh, zo snel. Oh, zo snel? Ja, die kist toch wel. Dat is hinder van Sinterklaas. We zijn Joert bij de sportstal in Mildaan. Wel ooit dat? Vlak bij Heerenveen. Oh, we naar Johanna. Ja, precies. En het hele jaar toch ben er een heel soort sportevenementen dat hinders bij belutsen binnen. Neem eens de bekendste. De Hiensterkeuring, het concours Hippiek van Boetenpost en natuurlijk nog Indo-Friesland. Ja, maar nu heb ik al een heel soort hinders gehad. Gaan we op ziek naar een hinder? Nee, we gaan op ziek naar de Amazone. Gaan we naar Brazilië? Nee, we gaan op ziek naar een topper van de takkomst. Zo, die heeft een mooi snoetje. Nou, Berend jongen, dat kist Joert door het wc ze. Ja, maar ik bedoel dat hinder. Oh, vertel eens, waar bist je? Ik ben Lucie Wegsma, ik ben trekpenier en ik zit op hinderrieden. En hoe vaak trainst u dan in de week? Bijna elke dag. En wat is het alleen al een keer doen? Ik ben zonnewer op Indo-Friesland en ik ben tredderwer bij Reens. En wat zoest heel graag nog eens een keer winnen willen? Ik wil wel graag Nederlandse kampioenschappen winnen en Indo-wedstrijden. En wanneer zullen we daar op de Olympische Spelen? Ik hoop op een perier. Oeh, dat gaat wel heel erg rap dus. Ja. En waar is dan die grote voorbeeld? Mariette Smit Hoekstra. Ha, man, ben je hem van Heer? Nee, van Schouten maar Berend. Maar dat is Mariette. Mariette is binnen in Tjom en jet bij de absolute top van Nederland. Zo won ze 2 keer achter elkaar de Grutte Prijs van Grains. Maar als je haar vreetje naar haar favoriete hinder, dan kan ze eens net kiezen tussen aan de ene kant Duco en aan de andere kant Fort Chaco. Maar dat ze echt een karmaatje mat, daar denkt ze nog even nu naar. Haar allereerste wedstrijd won ze op haar pony Spikkeltje. Mariette, wie doet nog met zien hier rood? En de haatprijs wie doe, 2 knien. En ik had het nijvregen, maar die knien, die had ze net meer. Mariette, wat is het allermooiste wat je al een keer woen hebt? Nou, ik heb wel 2 keer de grote prijs van Groningen mogen winnen. En dat vond ik wel heel mooi. En de Grutte Prijs van Friesland? Ja, dat staat echt heel hoog op mijn lijstje. Dat moet een keer gebeuren. Ja. En wat is dan die beste hinder? Mijn allerbeste hinder. Nou, ik denk dat dat voor Chaco TN is. Ja. En waarom dat hinder? Oh, nou, hoe lang heb je? Ik ben helemaal verliefd op hem. Ja. Het is zo'n getalenteerd paard. Zo goed springen. Hij heeft alles wat je nodig hebt. Ja. En wie kan er dan beter springen, hengst of merrie? Dat maakt helemaal niet uit. Of het wat voor kleur die heeft of wat voor geslacht, maakt allemaal niet uit. Het is een klik die je hebt met je paard, wat tot bijzondere hoogtes kan komen soms. Kan een hele goede Amazone, maar een vreselijk min hinder toch wel goed presteren? Nou ja, het wordt wel moeilijker van. En een vreselijke Amazone, maar een heel goed hinder. Ken dat dan wel? Nou, daar kom je wel verder mee, denk ik. Ja. Ja. Maar wat is dan de ideale combinatie? Een vreselijk best hinder, maar een vreselijke beste Amazone. Ja. Dan win je alles. Dan win je alles. En wat zouden ze toch heel graag eens een keer winnen willen? Dat is Indo-Friesland. Ja, dat is de mooiste wedstrijd die er is. En wat maakt het Indo-Friesland dan zo speciaal? Ah, voor het eigen publiek en de sfeer daar, abnormaal. Abnormaal. De titel van Indoor 420 Grutte Prijs. Ik heb naar Willem gegeven. Hij geniet er maar van, Willem. Geniet er maar van. Sjurk en geniet maar het publiek en Willem geven. Mariette, nou is het al wat. Want Berend is nog net echt onder de indruk, of wel Berend? Nee, want het hinder doet het werk toch? Ja, nou, eigenlijk heb je ook nog gelijk. Wij zeggen altijd, je bent zo goed als je beste paard. En ik heb hier een aantal kampioenen staan, maar ik heb 1 heel aparte. Ik denk dat je daar maar eens op moet gaan zitten. Dan voel je een beetje wat ik bedoel. Oh, echt een kampioenshinder van Berend? Ja, dat zou zo kunnen. Is het misschien deze dan? Deze? Dat is wel een hele goeie, maar ik denk dat ik nog een betere heb. Nog een betere in van Berend? Nou, dan ben ik echt heel benieuwd, Berend. Kijk. Ik stel u voor. Olympic Misty. Nou. Was dat al, Berend? Ja.
Nou, Berend, komt ie. Nou, en aan zijn linksom. Linksom? Nou, Berend, stukje springen. Dit er wel los. Ja? Ja, ja. Oké dan. Nou, dat is Berend. Kom joh. Berend, ik nog maar even een stukje heger. Nou, dat is. Nou. Wanneer ben je begonnen met hindstrijden? Vrij jong werd ik op de pony gezet, maar serieus rijden, ik denk dat ik al wel een jaar of 12 was. Dat is vrij laat. Ja. En wanneer ben je begonnen? Ik zit mijn hele leven nou op de pony. En sinds mijn 5e rijd ik al hinder. Dus dat volle jeder. Ja, op de end voor mij. Ja, maar waarom ben je zo let begonnen dan? Ja, ik vond andere dingen leuk. Ja, en het daagde me eerst nog niet zo uit, het trok me nog niet zo. En op een gegeven moment, ja, toen kreeg ik toch echt het virus te pakken. Toen ben ik er nooit meer afgekomen. En wanneer kwam ze dan achter dat het heel goed weer is in hinderrijden? Nou, daar ben ik nog niet helemaal achter, want het moet nog steeds heel goed worden. Maar ik denk dat ik een jaar of 16, 17 was, dat het wat serieuzer werd allemaal. Maar in onze sport blijf je leren totdat het echt afgelopen is. En ik denk dat mijn hoogtepunten zelfs nog moeten komen. Hoop ik. En dan nou een vraag uit onverwachte hoek. Wist je wel eens in boksen West? Boksen? Daar heb ik nog nooit van je. Waarom was dat witte? Ja, wie gewoon benaaid. Nou man, doe maar even op 1,50 of niet? Nog heger? Tandje erbij. Echt heger, hè? Zit die witte pas? Ja, krijg net. Goh. Kan je nog heger? Nee, dit is denk ik te heeg. Op vlucht, er komt zelf. Er komt. Wow! Ze springt dus maar gemak hoe die in. Nou hast er vanzelfs de Grutte Prijs van Grains gewonnen en dat is vanzelfs bjusterbaarlijk. Mega. Net al Johan. Maar nou zou Lucie echt heel graag eens een keer een Grutte Prijs winnen willen. Hast u misschien nog een tip voor Lucie? Een tip die vierde ik in je weet. Maar dan echt niet. Je moet vooral doorzetten, niet opgeven. En als het moment daar is, dat je er gewoon in gelooft en lekker in je eigen bubbel blijft en je ding doet. Want Lucie, is er iets waar je heel graag nog wat beter in willen worst? Ja, betere afstanden die erbij springen. En wat hoort dat in? Dat is net tegenst bij de hindernis komt of dat is een te grote sprong maakt. Soesto Lucie die hebben helpen kunnen. Dat denk ik wel, ja. Nou, dan gaan we naar de boeten. Mooi. Mooi. Heel mooi. Super. Goed hoor. Tandje meer galop. Mooi midden houden, zelf goed ademhalen. Doe zo hetzelfde nog een keer. Mag je ietsje meer galop hebben, dat het nog wat mooier op je afkomt. Heel goed. Super. Heel mooi. Nou, doen we straks mooi nog een keer. Mag je proberen dat je lekker je ritme zo vasthoudt en dat hindernis dan mooi op jou afkomt. Goed blijven ademhalen, jezelf goed lang maken. Heel goed. Super. Heel mooi. Doe hetzelfde nog een keer. Goed, maak jezelf lang. Goed ademhalen. Even zorgen dat je let op je regelmaat van je galop, hè? Tandje meer galopperen daar. Ja, heel goed. Super. Heel mooi. Goed letten op de regelmaat van je galop. Ah, mooi. Heel goed. Mariette, dan nou de vraag waar het alle jaar om draait. Gaan we hier te krijgen mooi toppen van de toekomst. Absoluut. Zeker weten. Ja, die voor mij. Nou. Hartstikke idee. Nou Berend, dat hierstrijden van Dijk, het hield niet beter, hè? Ja, het gaat echt een sprong vooruit. Maar wij gaan volgende week alle kunnen. Na je weekend gaan we recht op ons doel af. Aha, biljetten. Nou, haast goed.